Njonkendioxine in aaien is er ook in molkendioxine aangetroffen in de omjouwing van Haans. De stichting Afval over Nee had een meester molken van een boer uit Pietersbierum onderzoekje litten en daar zou een hogere concentratie dioxine in zitten. De stichting leidt een verband met de afvaloven. De troffen boer is net informeren over het onderzoek en is er vernuiveren oer. Koning Willem-Alexander brengt tijdens 8 oktober een bezoek aan verpleeghuis Stellinghaven in Jesterwoude. Stellinghaven woont in maaien een gouden appeltje van het Oranjefonds, maar het project Gluren bij de buren. Dat project is bedoeld om jongere en oudere generaties bij elkaar te brengen. Het gaat stadig om beter met de werkgelegenheid in Friesland. Het aantal werklezen is de oude mannen met 300 weromroen naar dik 17.000. Er is meer werk in de bouw, de zakelijke dienstverlening en de industrie. Friesland doet het beter als de Rijnenstad en dat is gewoon wij oorsom. Bobslieder Sybren Jansma van de Pijn had juster een blessure oproen aan het koet. Dat bad op een ongelukkig moment, want Jansma die mij aan de kwalificatietest voor de Olympische Spelen in Sochi. Hoe slim dat de blessure is, maar nog blikkend van. Jong kans op buien. Vannacht klert het op. De temperatuur is 11 graden. Morgen kans op een enkele bui, 17 graden, daarna droog en zinnen.